Oh, hey. Hey allemaal. Yo guys. Hoi allemaal. Hoi allemaal. Hoi allemaal. Hoi allemaal. Hallo allemaal, welkom bij een nieuwe... Het is woensdagmiddag en vandaag zijn we mee met Pieter, wiens klas zojuist de cijfers voor het proefwerk Engels terugkrijgt van de Wilde. Voldoende voor jou. Pas op. Kijk nou uit wat je doet. Wat is er hier aan de hand? Niks. Rustig maar, het is alleen maar water. Wil je aan je mami en papi laten zien? Krijg je voor elk goed antwoord een snoepje of een kusje? Een kop, homo. Doe eens normaal. Nou, Boas moet normaal doen, hè? Hij is hier degene die spreekt. Oké, maakt me niet uit, maar homo is geen schat. Laatste waarschuwing hier, hè? Ophouden nu. Zullen we alles een video maken samen? Oh ja, is goed. Ja? Is goed. Okay. Goed, toch? Ja, nice. Kijk hoor. Oké, ik ga hem even editen en dan ga ik hem posten. Yes, ja. Kijk hoor. Als Jairo de volgende dag op school komt, ziet hij Boas, die met zijn moeder naar school gekomen is. Ze zei dingen tegen de Wilde als, weet je wel niet wat die kinderen hier allemaal op een schooldag doen? En dingen als, terwijl die kinderen hun huiswerk zouden moeten maken, zijn ze allemaal dingen aan het uitvinden. En al het commentaar wat eronder staat, kan gewoon niet om uiting te geven aan dat soort gevoelens. Het is een zonde. Wacht, laten we even naar het kamertje van mevrouw de Wilde gaan. Oh nee, ik dacht het niet. Ik wil gewoon dat jullie hier beter op die leerlingen letten. En dat jullie ze normen en waarden bijbrengen zoals die in de Bijbel staan. Het probleem is dat ze nu zeg maar denkt dat ik homo ben. Maar dat ben je toch ook? Dus als je homo bent, dan moet je erover liegen. Ja, ik snap ook niet alles wat in de Bijbel staat, maar mijn ouders... Daar is het super belangrijk voor. Je hebt dat je je ouders ging vertellen? Oh, ja. En? Het ging niet goed, oké? Okay? En ik moet echt terug, want ze missen het spelen. Ja, wacht even dan. Hoe ging het? Ik bedoel, wat zeiden ze? Nou, ze zijn super boos. Moeten ze niet gewoon even wennen aan het idee? Misschien zijn ze wel gewoon geschrokken. Ze zijn zeker geschrokken, maar ze zullen niet wennen. Het is gewoon... Het is niet in mijn wereld zoals in jouw wereld, Jairo. In mijn wereld... Homo zijn, dat bestaat niet. Het kan niet. Het is een taboe. Ik kan ook niet meer met je omgaan. Ook niet op school. Ja, daar spreekt u mee. De volgende ochtend is, ondanks een nacht slapen, Liz' humeur nog niet veel beter. Ja. Wat was dat? Ja. Volgens mij heb ik gewoon een baan, Liz. Wat? Ja, ze belde net. Ze belde een baan in Apeldoorn. Met gewoon een jaarcontract. Doorbetaalde vakanties. Dan hebben we gewoon weer geld. Wat gaaf. Ja. Maar wacht even, zei je nou Apeldoorn? Ja. Maar dat is toch hartstikke ver? Oh, ja joh, dan moeten we denk ik verhuizen maar. Hoewel Liz hoopvol is over de baan van haar moeder, is daarmee haar leven op school niet opeens veranderd. Ja, mijn kluisje stond open. Wat? Oh. Wat is dit? Mijn boeken zijn zeiknat. Welke eikel heeft het water in mijn kluisje gedaan? Wel wat heb gedragen, hè, Aaf? Ik word er zo gestoord van. Als je nou eenmaal het slachtoffer bent, dan kom je er gewoon nooit meer vanaf. Vind je dat grappig? Ja, eigenlijk wel. Nou, dat pik ik niet. Loslaten. Wat ga je doen? Los. Wat wil je doen dan? Los. Hé, wat is hier dan? Bitch. Daar wordt hier niet gevochten. Liz, dan roept die gewoon weg. Hoppa, kom. Ja, jij komt met mij mee. Hé, tante, rustig. We willen hier niks meer zien rondslingeren straks. Ben ik duidelijk? Maar er liggen helemaal geen propjes en papiertjes. Wat er niet ligt, kan je ook niet opruimen, hè? Kom over een uurtje terug. We hebben echt geluk. Het is wel helemaal in Apeldoorn, dus we moeten als het goed verhuizen. Wat? Ik ben zo verrast dat Timo en Anouk het erg vinden dat ik ga verhuizen. Ik dacht dat iedereen een beetje zoiets zou hebben van, nou ja, opgeruimd staat netjes. Wel jammer, is het al helemaal zeker? Nog niet, maar bijna wel. Ik ga je wel missen. Hoezo? Jullie hebben elkaar toch? Zo voelt het om echt goede vrienden te hebben. Wat zou jij willen als jij nou de oplossing mag kiezen? Ik zou willen dat je de baan wel aanneemt, maar dat we gewoon niet hoeven verhuizen. Ja, nou ja, oké. Okay, ja. Ik zeg gewoon, dan gaan we het gewoon proberen zo.
Sophie heeft na het weekend altijd weer zin om naar school te gaan en haar vriendinnen te zien. Maar dat geldt niet voor iedereen. Hé hey Iris, hoe gaat het met je puisten? Geen zorgen, je ziet ze niet hoor. Je neus vraagt namelijk alle aandacht. En dat mooie pluishaar van je. Hopeloos. Gaat het? Ja. Het zijn rolmeiden, maar moet je niks van aantrekken, ja? Wij gaan het vandaag hebben over perspectief. En dan bedoel ik eigenlijk vreemd perspectief. Zoals de neus van Iris. Ja, echt zo. Bedoel ik. En ik wil dat jullie foto's gaan maken in en rondom de school. En die foto's die lever je volgende les bij mij in. Ik hoop voor je dat Sophie lesbisch is. Want dan kunnen jullie samen een relatie nemen. Want voor de rest wil namelijk niemand jullie. Ik denk eerder dat Yara met zo'n rot karakter nooit een vriendje gaat krijgen. Durfde ik dat maar recht in haar gezicht te zeggen. Ik vind gewoon dat ze hulp nodig heeft, want ze staat er nu gewoon helemaal alleen voor. Ja. Jammer dan dat Iris niet wil dat ik haar help. Maar ik doe het ook niet alleen voor Iris. Ik doe het ook gewoon omdat ze gewoon goed voelt. En ik wil ook niet dat Yara haar leven gaat lopen verzieken. Of die van mij. Hoe lang is dit al aan de gang? Ja, eigenlijk al best wel een tijdje. Maar sinds Iris dat touwtje heeft gespannen en heeft gedaan alsof dat Yara was, is het eigenlijk alleen maar erger geworden. En het was ook wel heel erg fout van Iris en dat weet ze ook, maar ze zag eigenlijk gewoon geen andere uitweg om van Yara af te komen. Dus dit was eigenlijk voor haar de enige oplossing. Ik begrijp het. Nou, nogmaals, dankjewel. Hè? Ja. Ik ga er meteen mee aan de slag en je hoeft je nergens zorgen over te maken. Nou, dankjewel. Zitten jullie hier achter? Hebben jullie geklikt? Want als dat zo is, ben ik echt niet blij. Yara, je bent er al. Van 3000 voor Christus toe? Nee, van 3000. Nee, tot 3000 voor Christus was de prehistorie. Het is woensdagmiddag en vandaag volgen we Gyro, die zojuist een proefwerk geschiedenis heeft afgerond. Maar dat weet je toch wel? Hé! Hey. Nou, die is ook weer lekker bot vandaag. Echt, hè? Daar is zijn moeder. Maar waarom zou je boos worden omdat iemand homo is? Omdat zijn ouders gelovig zijn. Ja, maar aan de andere kant, waarom zou het niet mogen van God? Want hij heeft jezelf toch ook gewoon homo gemaakt, toch? Nou, Sophie, het staat allemaal in de Bijbel. En die mensen geloven alles wat er in de Bijbel staat. Ik zou eigenlijk met hem naar een gamehall gaan, maar dat gaat dus never meer gebeuren. Wat nou als jij doet alsof je met hem een schoolproject moet afmaken bij jou thuis? En dan ga ik gewoon met hem stiekem naar de gamehall. Ja, maar als hij dadelijk zegt dat hij niet weet waar ik het over heb? Dat doet hij niet. Zullen wij morgen dan het project met mij af gaan maken voor biologie? Nou ja, dan kun je wel met ons mee naar school. Je kunt gewoon meerijden. Ja, papa heeft liever niet dat ik met jongens meega, dus... Oh, oké. Okay. Ja, die is daar best wel moeilijk in. Ja. Nou ja, vooruit Boos, dan kan je na school een paar uur met Sophie mee. Ik heb letterlijk gezegd dat we niet met elkaar om kunnen gaan. Ja, daarom heb ik het ook zo gepland. Dan hoef je alles nog niks te weten. Hoi Sophie. Hey. Wat zie je er jongensachtig uit vandaag? Zoals afgesproken ontmoeten de jongens elkaar na school bij de fietsen. Echt wel, ik ben heel goed in games, dus van mij ga je echt niet winnen. We zullen zien. Mam. Ja, als ik het niet dacht. Ik kwam eens even checken of jij wel echt met dat meisje naar huis ging. Nou, ik dacht dat je de hele boel aan elkaar stond te liegen. Mam. Je bent helemaal van God los. Wat is dit voor plek? Zet je fiets maar weg, we gaan naar binnen. Ik dacht echt dat ik een goed plan had bedacht. Mijn Boas gaat om met die Gyro, die homofiel. Jongens, doorlopen alsjeblieft. Hoppa. Ja, dat weet ik. En wat is daar mis mee? Ja, het is een doodzonde. En hij heeft Boas besmet. Mevrouw, besmet? Waarmee? Ja, met die ziekte, dat homo zijn. Bent u wel helemaal normaal, mevrouw? Nu vind ik het dus niet grappig meer. En dan moet u eens even heel goed naar mij luisteren. Denkt u hier zomaar die school binnen te komen banjeren en dan mijn leerlingen te beledigen? Hè? Wie denkt u wel niet dat u bent? Bent u helemaal besodemiet, dat echt waar? Rustig. Nee, stop. Niks ervan. Nee, er is er hier maar één die gek is en dat bent u. En dit zijn twee hele lieve jongens. Zonde. Bent u een niet normale mens? En dan denk ik dat het nu verstandig is dat u naar huis gaat en dat u nog even nadenkt over alles wat hier gezegd is. Dan kunnen we daar wellicht in alle rust nog eens over praten. Nou, heel Boas. Goed plan. Nee hoor. Kom maar. U gaat naar huis. Ik wil Boas nog even spreken over aardrijkskunde. Nou, dat is heel wat, jongen. Ik ga je helpen. Ja? Ja. Komt goed. Dank u wel. De 10-minuten gesprekken zijn vandaag. En Sophie en Farid moeten allebei wachten. Ben je geweest? Nee, ik moet nog. En? Heb je een beetje gedragen? Jawel, tegenstelling tot jou. ik ga alleen naar het gesprek.
Paris zit in een pleeggezin, dus zijn echte ouders zullen dit niet zijn. Maar Volmers is zeg maar dan zijn pleegvader. Maar hoe wil hij dat dan doen? Want die kan moeilijk met zijn leraar gaan praten, toch? Want hij is zelf leraar. Nee, ik ga met Volmers. Ja, dan steek ik hem. Ja, dat is raar. Leraar mee naar de leraar. Oh. Maar ja, hij wil per se dat ik een ouderlijk figuur had. Ik mee kon naar een mentor. Marit? Marit? Mirjam. Hi. Ik heb een e-mail ontvangen en daarin stond dat er een oudergesprek vandaag zou zijn. Ja. En ik vind dat ik daarbij moet zijn. Ik heb zoveel gemist. Dus daar ben ik dan. Ja. Waar is Farid? Ik heb bijna een uur in de trein gezeten om mijn zoon te kunnen zien. Dus die vrouw is Farid's moeder? Gaat trouwens heel goed met Farid bij ons. Oh, fijn. Ja, hij kan heel goed opschieten met zijn pleegboer en zijn pleegzus. Het is geen moeder. Geen echte. Ja? Ze is niet zoals jouw moeder. Koekjes bakken, boodschappen doen. Nee, dat doet ze niet. Ik heb gewoon niks aan haar. Ik heb ook niks aan mijn pa. Ik ga alleen maar gezeik met hem. Dus nee. Ik wil niet gezellig kletsen met hem, nee. Een paar minuten later zoekt Farid dan toch met tegenzin zijn moeder op. Nou, ik ben Sophie, vriend met Farid en... Hi, ik ben Mirjam, ik ben de moeder van Farid. Wat leuk om een van zijn vrienden te leren kennen. Hey, Sophie, je ouders zitten er al, kom maar. Jij bent zo, hè? Dit is de moeder van Farid. Hi. Hi. Nou, mooi. Je moeder wil heel graag bij het gesprek aanwezig zijn. En ik vind het goed, dus... Hoe gaat het met je, Farid? Goed. Goed om te horen. Met jou? Zeker ook goed, hè? Het gaat wel. Het kan beter, maar ik doe mijn best. En, hoe ging het? Ah, maar goed eigenlijk. Ja? Ja. Wilde je niet meenemen? Nee. Ik zal alleen weten hoe het ging. Nou, dat is best wel positief, toch? Ja. Ja, best wel. Nou, doei.